Cora van Mora. Cora en Flora van de Mora. Flora. Hij is Flora. Zien die bitterballen nu nog wel vers? Van gisteren, maar het kan nog wel. Ja, die komt uit de airfryer. 200 graden, 10 minuten. Maar die van haar zou je niet meer eten. Wat heb je morgen bij je? Morgen is het, wat is het morgen? Dinsdag. Dan hebben we een verrassing. Een nieuwe snack. Tije frikandellen. Nee, geen frikandellen. Echt het verrassend. Gaan we een nacht even slapen. Morgen hebben we echt het heel lekkers. Een verrassing. Ja? Heb je al in de koffer zitten vandaag? Mijn koffer. De airfryer. Natuurlijk. En verlengd snoer voor stroom. Maar dan moesten we wel bij de gemeente eerst een oplaadpunt vragen. Nee, we hebben juist in het pothuisje hebben we mogen inpluggen. En hebben we het hele pothuisje frikandellen gebakken.